Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Mij Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Joet weer mij een gast om de tafel. En dat is een man die mij een mooi Engels accent mij altijd bellt. Dave Tierney, maar dan had er Oliver Bands op tournee. Of had hij leuke evenementen georganiseerd. Hij werkt al heel lang in Nederland, maar zijn roots is het toch wel ergens in Britannia. In Newcastle upon Tyne. Ah, en dat lijkt dicht bij Newcastle? In Engeland, ja. Ja. In Newcastle zelf, ja. Mooi is de best, welkom. En leuk dat de best in verband met de muziek. Want toen draait al even mij, Dave, hè? Ja, ik denk een jaar of 50 in de muziek. Misschien zelfs langer. Ja. Misschien al langer. Ja. Ik ben in Engeland begonnen met een folkclub. Toen was ik een jaar of 20. Dan ben ik nu 73. En zo ben ik begonnen met boeken van mensen die zijn nu of groot geworden of ze zijn nu verdwenen. En een paar kom ik nog wel eens tegen op een festival of in Engeland. Als ik naar een muziekclub ga of een sessie, dan zie ik een oud mannetje en dan denk ik, ja, die komt bekend voor. En dan denk ik, oh ja, dat is een van de Dubliners weer aan het zingen. Wat weer in jeugd als het gaat door de muziek? Want toen begint al even over folkmuziek. Ja. Is toen een folky jeugd? Nee, ik begon eerlijk gezegd in de Beatles en de Rolling Stones tijd. Dat is mijn jeugd. En toen ben ik begonnen met een band. Twee vrienden van mij die spelen gitaar. En ze zeiden, we hebben nog iemand nodig in de band. Kom je er ook bij? Nou ja, tuurlijk. Ja. Ik heb een gitaar gekocht. En toen ben ik begonnen met het spelen van It's Good. De Beatles nummers. Wat was de allereerste? All My Loving. Oké. Ja, dat soort nummers. En de Rolling Stones, Satisfaction, vond ik fantastisch. Ja, 3 akkoorden en Lekker spelen. geweldig. Zo ben ik begonnen in de muziek. Ja. En dat heb ik een paar jaar gedaan. En toen zei een vriend van mij, je moet met me mee naar de folkclub. En ik ging daar naartoe. En er was een man die heet Noel Murphy. En hij stond daar alleen gitaar te spelen. En hij vertelde over de muziek in Ierland. En dit was in Noord-Engeland natuurlijk. En hij zong een paar liedjes. Toen zong je een nummer. En dat zal ik nooit weer vergeten. Ik heb het zelf 1 miljoen keer gezongen na de tijd. En ik was gelijk verkocht. En dat nummer, ik had het van de Dubliners nog niet gehoord. Hij was de eerste man. Dat was de Wild Rover. The Wild Rover. Ja. Ik vond wat een geweldig nummer. Ja, ook omdat hij had gelijk de sfeer erin. Iedereen klapte mee en ze zongen mee. En no, nee, never. En, dat was fantastisch. Dat was uniek in die tijd. Ja. Kerst het nog een jaar zou noemen? Want dat is intussen dan 50, 60 hierbij die. Ja. Het komt linksom, rechtsom, altijd weerom. Had het nou Rolling Home gaat, was toen heel bot annex maar best. Ja. Of hoor een folkgroepen. Ja. Bist u zo'n muziekliefhebber die dat na 50 jaar nog leuk vindt? Of op een gegeven moment haast het behoorn bij zo'n nummer als deze? Best toe haast. Zo'n Wild Rover. Ja, de Wild Rover heb ik zelf met bands en met Rolling Home heel vaak gezongen. En dan zet ik het op de repertoire. Dan denk ik, oh ja, weer de Wild Rover. Ja, daarom. Maar je staat voor het publiek en je ziet de reactie van het publiek. En dan ben je gelijk verkocht. En dan denk ik, de volgende keer moet het weer. Het is ook fantastisch. Dat blijft zo. Ja. Maar wat we doen, neemt vol de traditie mee. Door die leven hinnen dus.
Ja. Klassieke nummers uit de volkwereld. Ja. Het is net zo dat je heel erg progressief bent. Dat zei van, nou, dit is nee, dat doe ik wat mij en dan gaan we verder. Met de opbouw van een repertoire van een band waar ik heb meegespeeld, of zeker met Rolling Home, zocht ik altijd om nieuwe nummers. Nummers die waren niet gezongen door veel andere bands. En dat was voor mij bevredigend om te zien, ja, wij konden hier iets mee doen. Ja. En ik zag mensen in het publiek, ook mensen van andere bands en andere, zeker koren, shantykoren in die tijd, die stonden bij ons vooraan met een microfoon om opnames te maken. En later hoorde ik dezelfde nummer wat wij hebben gezongen bij een optreden. Dan hoorde ik het in een stad. Wat mooi compliment. Bij een ander koor. Ja, fantastisch. Ja. Ja, nou ga je internet zit altijd wel op YouTube. Ja. Of de akkoorden binnen uit Scrum. Die oorleur, wie dat muziekliefhebbers? Nee, mijn moeder wel, die zong wel. Maar in Engeland is het anders dan hier. Engeland is ook veranderd natuurlijk. Maar in mijn tijd, ik ging bijna elke avond naar de pub. Even wat dat en dat soort dingen. Maar een paar avonden in de week ging ik naar een sessie, de piano night. En er was iemand achter de piano. En iemand kreeg een microfoon. En dan kreeg jij de microfoon voor je neus. En je moest zingen. En ja, niemand zei ja of nee. Of, ze ging gewoon zingen. Ja. Dat hoorde zo. En zo ben ik een beetje in de muziek gekomen. Dat ik ging voor een publiek zingen. Maar mijn moeder die had een redelijke stem. En die werd heel vaak gevraagd om daar te zingen. En ze zei, nou, je moet morgenavond komen, dus pianoavond. We willen een paar goede zingers ertussen hebben. Nou, mijn moeder vond dat geweldig en ze stond voor in de rij om te komen. Vroeger de radio ben je hem on? Of wie het een pick-up? Of was er helemaal geen muziek? Eerst de radio. En later heb ik een portable gekregen. En ik ging 's avonds op bed en ik luisterde naar Radio Luxemburg. En dan lag ik zo in bed. Echt in Newcastle dus. Want wat me iets opvalt toen er wat oudere mensen die ik interview, met alle respect, voor dit programma. Ja. Altijd Radio Luxemburg. Ja. Maar dat we in Noord-Engeland net oorzaken zien in Noord-Nederland dus. Zo ben ik begonnen. Ja. Oh, prachtig. Ja, echt heel leuk. Zo heb ik heel veel nieuwe mensen geleerd. Mijn moeder had bepaalde mensen, dat vond ze wel mooi. Ella Fitzgerald en Dean Martin en dat soort dingen. Fantastisch, zei mijn moeder altijd. Maar via Radio Luxemburg ontdekte ik nieuwe dingen. En zo kwam ik verder in de muziek. Dave Tierney, Joert te gast. Hij went het in Snits. Van origine dus Engelsman, maar al heel lang benachtig hier in Friesland. Met een Frieske vrouw. Frieske vrouw. Een echte Friesin, een echte woordpik. Ja, mooi dan. Maar we gaan eerst een plaat draaien. Dat doen we van Alan Taylor en Roll on the Day. Waarom dit nummer, Dave? Nou, dat heeft wel heel veel te maken met mijn verleden, met mijn geschiedenis. Ik kom uit Newcastle. Newcastle was vroeger allemaal mijnen en scheepswerven. Die zijn verdwenen. Maar Alan Taylor, die kwam een oude man tegen, een oude vriend van hem. En hij ging regelmatig bij die man langs. En die had last van pneumoconiosis, stoflongen. En nou, het was zo erg. Hij zei steeds tegen Alan, roll on the day. Roll on the day. En elke keer weer. Alan, op een gegeven moment vroeg Alan, wat betekent je? Wat bedoel je precies met roll on the day? Nou, hij zei, roll on the day dat ik er niet meer ben. Maar ook als ik naar bed ga, lig ik de hele nacht wakker en ik denk, roll on the day. Vandaar dat Alan heeft gedacht, dit is een mooi regeltje voor een tekst voor een lied.
En zo heeft Alan dat geschreven. Roll on the Day, voor die man. Ja. As the dawn comes creeping, roll on the day. Another night not sleeping, roll on the day. Roll on the morning, roll on the day. I hear the old man softly pray, roll on the day. Praying for another day, roll on the day. Alan Taylor, Roll on the Day. Mijn bijzonder verhaal achter dit nummer. Alan Taylor, die kist dus. Ik ken Alan heel erg goed. En Alan, hij was van plan om te stoppen. Maar op een gegeven moment was hij thuis. En hij zei, ik heb nog een jaar te toeren. Maar voor de tijd moet ik wat dingen doen aan het huis. Ik ga het huis buitenom schilderen. En hij ging bovenop de trap werken. En hij is van de trap afgevallen. En op dat moment, ik kreeg een telefoontje van zijn vrouw om alles te cancelen wat georganiseerd was. En hij had last van zijn schouder en van zijn ellebogen en van alles. De beurlig kapot, zeggen wij De dan. beurlijk kapot, precies. En zo is Alan thuisgebleven een jaar, alle optredens afgezegd. En dat is nu allemaal opgeschoven door corona nog een jaar. Ik heb toevallig vorige week met hem gesproken. Hij is nu in Zwitserland. Hij heeft een huisje daar. En hij is nu aan het skiën. En dat gaat redelijk goed. En hij is aan het voorbereiden voor zijn laatste jaar, zijn laatste tourneeën. Maar hij doet niet heel veel grote tourneeën meer. Hij doet nu een paar dagen weg. Veel in Denemarken. Dan gaat hij naar Denemarken. Hij doet Skagen Festival weer. Dus, dat is genoemd naar nog een lied van Alan Taylor. It's Good to See You. Dat festival heet gewoon It's Good to See You. En elk concert begint met It's Good to See You. Fantastisch. Ja. Maar leeft hij dus, Alan? Gewoon te oud, zoals daar is om nog heel fanatiek te toeren? Nou, Alan is nu bijna 76. Dat hij zegt, het is gebeurd. Ja. het hoort ik Ja. Dave Tierney in Newcastle. Ja. Mem song, doe ik langs de pub in. Ja. Keerst een gitaar, begint wat te spelen. Ja. En dan, wat gebeurt er dan? Want dan komt ze dus blijkbaar in die scene te lonen daar. Ja. Wordt het dan ook voor het landelijk? Wist hij mij bemoeist of toch het noorden van Engeland vooral? Eerst in het noorden van Engeland. Ik ging met een paar vrienden van mij een folkclub oprichten. Omdat ik zei, wij moeten muziek hier in het noorden krijgen. En er waren een paar plaatsen waar je het wel kon meemaken. Maar dat was meestal mensen die speelden zelf. Ze wilden hunzelf graag horen. En het maakt niks uit of je goed kon spelen of je zong hartstikke vals. Het was allemaal geaccepteerd. En Zeker mij de nodige pijns erbij, neem ik gewoon. Ja, precies. Ja. Hoe meer pijns, hoe beter de zang. Of hoe slechter het gehoor. Ja, dat herken ik zelfs. Ja. Maar je moet een folkclub beginnen, dus professioneel. Ja, toen ben ik begonnen met boeken van bekende mensen. Martin Carthy, heel beroemd in Engeland. En nu nog steeds, hij leeft nog steeds. En hij treedt nog steeds op. Barbara Dixon, die was een nobody. En ik heb haar geboekt. Ze kwam uit Schotland. Ik heb in mijn agenda toevallig gekeken voordat ik hier kwam. Ik heb £8 betaald voor Barbara Dixon. £8. En als je kijkt op YouTube en ze is verder gegaan. Ze zingt bij movies, grote concerten, van alles nog wat. En Barbara, die is
ook nog steeds bezig. Ze was gestopt, maar ze miste de folkmuziek so much. She came back again. Ja, prachtig dat. Ja, ja. Maar daar has hij dus een beetje ontpopt. Ja. Tot de Folkclub komt, die boeken dus acts op een gegeven moment. Ja. Hoe vier je dat op een gegeven moment? Is het heel grut worden? De folkclub waar ik was bij betrokken, loopt nog steeds. Nog steeds. Ik was uitgenodigd voor de 75 of 50 jaar bestaan. 70 jaar bestaan. Was ik vorig jaar uitgenodigd. Hoe heet die Folkclub? De Bridge Folk Club. The Bridge. En de Bridge is een beroemde kroeg in Newcastle. Daar heb ik de Dubliners voor het eerst gezien. In 1968. Zo. En ze waren nergens bekend. Maar de eigenaar van de Bridge pub... hij was een Ier. Paddy Foley. En alle Ieren die op tournee kwamen... die waren welkom bij hem. En ze kregen gratis Guinness. Ja. Nou ja, dat was net wat voor Luke Kelly. Luke vond het geweldig. Ja, die spuide er net in. Nee, echt niet. Luke, ik heb de Dubliners ontmoet daar, maar vooral Luke en Barney, daar had ik een heel goed contact mee tot aan het einde. Voor allebei. John Sheehan leeft nog, daar heb ik ook nog steeds een prima contact mee. Sean Cannon, die heb ik ontmoet. Dat is een leuk verhaal. Sean Cannon, die was niet bij de Dubliners. Hij kwam uit Ierland naar Noord-Engeland. En ik had wel zijn naam gehoord op een ander festival. En ik heb hem geboekt. En hij kwam op die avond. Die gage heb ik ook nagekeken. Dat was duur. Het was 10 pond. 10 pond. Ja. Maar wat heel leuk was, hij kwam daar. En hij kwam met zijn moeder. Zijn moeder bracht hem. Dat is de Sean Cannon die we hier ook gewoon hadden. Ja, en die bij zijn zoon op een gegeven moment om met toeren. 2 zoons. Ja, prachtig. Ja. Mijn mem. Ja. En hij kwam in een auto, dat was een Riley. Nou, volgens mij zijn ze niet te vinden hier. Maar in Engeland waren ze wel te vinden, maar niet veel. Maar die van Sean zijn moeder was gouden. Echt. Gouden kleur. En zo kwam hij bij het optreden en hij vertelde mij... my mother brought me tonight in her special car. En nou, zo kwam hij voor het optreden. En elke keer... ik kom hem tegen regelmatig. Maar in Denemarken vorig jaar vertelde hij mensen het verhaal. Nou Dave, weet je nog wel? Ik kwam bij jou met die Golden Riley. With mommy. Ja. Ja, mooi, prachtig. Ja. Christy Moore, daar gaan we wat van draaien. En The Voyage. Waarom deze plaat? Christy Moore, die heb ik ontmoet in Ierland voordat die bekend was. Wij waren in Ierland voor een vakantie als jonge jongens. En we hadden niet veel geld. En we zouden naar huis. Wat gebeurde? Staking bij de boot. En wij hadden tickets voor de boot. We konden niet terug naar Engeland. Ja, en we moesten terug om te werken, maar dat lukte niet. En we hadden geen geld meer. We gingen gewoon ergens zingen op straat om wat geld te verdienen. Toen kwam we Christy tegen. Christy speelde in een pub net buiten Dublin. En hij had contact met ons. En hij vond Guinness lekker en wij vonden Guinness lekker. En, zo is het contact mee begonnen. En ik heb Christy ook geboekt in Engeland. Maar ook de eerste in Nederland heb ik hem geboekt voor het folkfestival in Zwolle.
Bouke had mij gevraagd, wie moeten we erbij hebben? Dubliners en nog een paar. En ik heb gezegd, je moet Christy Moore pakken. Nou, Christy is geweest, groot succes. En The Voyage, die heb ik gehoord tijdens zijn eerste optreden. En dat vind ik nog steeds een mooi lied. Hij zingt het heel goed. En de tekst is ook goed. Het gaat over relaties. A voyage, wij gaan samen weg. Op reis. En we gaan op reis. En we gaan onze crew zelf bij elkaar maken. En zo gaan ze door het leven. En het gaat om de liefde en aardig voor elkaar zijn. En zo kom je verder. En dat heb ik altijd heel mooi. Hoe actueel kan het zijn? Ja. Hè? Ja, Precies. Christy Moore en The Voyage. I'm a sailor, you're my first mate. We signed on together, we coupled our fate. Hauled up our anchor, determined not to fail. Now gathered round us, we have our own crew. Christy Moore en The Voyage. We draaien het omdat we Hewitt Dave Tierney te gast hebben. Opgegroeid in Newcastle. Heel wat annex met de Britse volk. Met name de Ierse volk, maar ik er even bij zitten. En daar geeft me ook mijn volgende vraag om. Want Newcastle zit heel dicht bij Schotland. Ja. En die soms zei, ja, dan best u volle meer annex mee. Nou, de Engelse volk, maar zeker ook de Ierse volk. Of net? Met Iers, ja, mijn voorouders zijn Iers, maar ook mijn overgrootvader was Scots. Ik heb het een beetje van beide kanten. Ik zeg, de Celtic muziek sprak mij wel aan. Maar had de Ierse volk hem beter of meer ontwikkeld als de Schotse? Of is dit gewoon hoe ik er hier vanuit Nederland naar Ja, in Ierland is muziek altijd groter geweest. In de laatste jaren is het meer gegroeid in Schotland. Er zijn altijd dorpen en zo geweest, maar niet zo groot als in Glasgow en Edinburgh zoals het nu is. Daar heb je grote festivals, de Schotse muziek, maar ook met de Ierse invloed. Ook Celtic voetbalclub, dat is gewoon een Ierse club. Ja, ik ga in Ierland ooit de Old Firm zien. Ja. En toen dacht ik, ben wij nog verkeerd erin? Dan zit je nou echt in Ierland of een beetje in Schotland te lonen kan. Dus ik weer haast bang dat ik verkeerd erin weer. Ja, dat won net, er zit een C tussen, maar dat gevoel hiek haast. Hè? Ja, dus ja. Die Schotten en de Ieren, hoe verhoudt zich dat onderling? Prima. Ja. Prima. Geen discussie mogelijk. Dat zijn gewoon familie van elkaar. En hoe zit u dan als Engelsman daarbij? Ik ben gewoon helemaal geaccepteerd meestal. Ik koop ze eerst een pint, dan is het klaar. Maar is er wel eens wat spanning weg? Ik bedoel, net eerst verkeerd, ja, maar de Belgen, de Nederlanders, de Grenzen en de Friezen, Nee. Engelsen en Schotten, Engelsen en de Ieren, zit er wel eens een spanning? Of is dat gewoon een soort toeristisch verhaal? En... Nou, heel veel is door de politiek gekomen. Ze zeggen het geloof protestant en katholieken. Maar ik kom uit Noord-Engeland en een plaats waar ik vaak was, mijn broer woont daar nog steeds, is Hebben. Ze noemden dat Little Island. Little Island. Omdat heel veel Ieren die kwamen daar en ze woonden daar en ze werkten of in de scheepsbouw of in de koolmijnen. En ze gingen 's avonds uit. Nou, het is nog steeds zo, ze gingen naar de Catholic Club. Omdat de bier iets goedkoper was daar. Ja, maar wie ging daarheen? De protestanten en de katholieken.
Catholics. Ja. Maar de Catholic Club, die ging om 10:00 dicht. Wat deden ze? Op naar de Protestant Club. Waarom? Die was open tot 11:00. En dan maar een dubbeltje meer. Hè? Ja. Ja. Maar ze betaalden voor de laatste uur nog een dubbeltje meer. Ja. Oh, En het waren allemaal vrienden van elkaar. En nog steeds, ze zitten bij elkaar. Dinsdagavond hebben ze sessieavond. En de katholieken die zingen de protestantenliedjes en andersom. Zat jij. Zo is het. Ja, Ja. prachtig nou. Hoe komst u in Nederland te lonen? Want Om te als werken. ik zie die praten over die Volclub, over Newcastle, over de Ieren, de Schotten, de Engelsen. Dan beginnen er fonkeltjes in de eigen te komen. Dus we horen, du bent er net wijgang omdat er een hekel aan hier sterren. Nee. Ik had geen hekel aan. Ik had een prima opleiding gedaan. Ik Prachtig was- omjouwing. Ja. En in engineering had ik een opleiding. En op een gegeven moment hoorde ik... in Duitsland en in Nederland kan je veel geld verdienen met jouw opleiding. Toen ben ik eerst naar Duitsland geweest. Heb ik een paar jaar... Nee, niet eens een jaar. Bijna een jaar daar gewerkt. En toen wou ik naar Canada. Daar kreeg ik een baan aangeboden voor heel veel geld. Ik kon veel geld verdienen. En dan aan het einde van het contract kreeg ik een bepaald bedrag. Nou, ik zei, dat is wat voor mij. Dan kan ik na de tijd wat met dat geld gaan doen. Ja. Investeren. Spaarpotje. Ja. En zo ben ik naar Duitsland gegaan. En op een gegeven moment wou ik naar Canada. En die man zei, de baas zei, je moet dan en dan naartoe. Nou, ik zei, dat kan niet. Mijn broer is 21, dat is een groot feest. Ik kom niet terug uit Canada. Nou, hij zei, ik heb een oplossing voor je. Ik heb een baan in Amsterdam. Nou, ik had wel van Amsterdam gehoord. Ik zei, dat is ook wat voor mij. Ja. Toen ben ik naar Nederland gekomen. Ik ben eventjes in Amsterdam geweest. Ik kreeg een baan aangeboden in Sneek. Heel toevallig. Dat is wel een overgangertje. Ja. En ik kwam in Sneek. Ik was daar een week of zo, 2 weken. En toen kwam ik mijn vrouw tegen in de kroeg. Nou, even een praatje maken. En dat is ook een leuk verhaal. Nou, op een gegeven moment zei ik moet naar huis. Nou, je moet naar huis. Ja, ik zei, ik woon in Hotel Ozinga. Oh, van Jikke Ozinga, ja. Ik zei, en je moet om 11:00 thuis zijn. Nou, ze zei, blijf maar nog even langer. En dan breng ik je wel thuis. Nou, zo hebben ze mij thuis gebracht. En ik was 11:00 in het hotel. Ja, maar die vrouw had in thuis gebracht. Zij heeft mij thuis gebracht, ja. En dat naar Jikke. Dat naar Jikke. Even voor de mensen die het verhaal van Jikke net kennen. Vertel eens even. Jikke Ozinga? Ja, beroemd natuurlijk in... Ja, Jikke. ja. Nou, ze Excentriek. Ja, en ze was heel goed voor ons. Wij kregen brood mee naar ons werk. Het was genoeg voor een week. En Er was goed op je past. ja, s'avonds zei ze... jullie moeten nu naar bed. Dat ging ook... op een gegeven moment, de bar ging dicht. Omdat wij naar boven moesten om te slapen. Jullie moeten morgen werken. Maar hoe oud was je toen? 25, 26. Dus de list die op die 24e terug die vrouw thuis brengen. Ja. En de vrouw van het hotel, die stuurt in naar bed. Ja. En ze zei, wil je morgen een lekker gekookt ei hebben? En we zeiden, ja, we willen graag een gekookt ei hebben. Ja. En de volgende morgen kwam je naar beneden. En ze zei, oh, jij had een gekookt ei besteld. Ik haal het even op. Nou, dan ging ze naar de koelkast en kreeg je een koud gekookt ei voor ontbijt. Wij dachten, we krijgen lekker warm ei, maar nee. Maar goed, een beetje hing in Bleun dus. Toen ben ik hier gebleven. En op een gegeven moment kreeg ik de kans om in de zorg te gaan werken via mijn vrouw. Zij werkte eerst in de zorg.
En toen was ik... Heel wat oors. Ja, ik vond het wel leuk. Ik ben met haar mee geweest van daarvoor gewoon om te helpen. Dus een soort vrijwilliger. En toen ben ik gaan solliciteren. En ik ben aangenomen in een dagverblijf van mensen met een verstandelijke beperking. Ja. En ik begon als begeleider. En toen ben ik gaan studeren in Groningen en van alles nog wat jarenlang. En op een gegeven moment, toen ik stopte, was ik hoofdmanager van 5 verschillende locaties. En ik heb nog steeds heel veel contact met mensen met een verstandelijke beperking. Dat past bij mij natuurlijk. Maar ik organiseer nog steeds een muziekfestival voor mensen met een verstandelijke beperking. Ik ben 27 jaar voorzitter van het festival. En dat is 1 keer per jaar in de Sneker Sporthal. En ja, soms komen er 1000 mensen, maar we hebben wel 2000 mensen gehad. En we hebben alle grote namen gehad. Vader Abraham en Guus Meeuws. Oh, geweldig. We zijn begonnen met Mannenkoor Karrespoor. Ah. Die kwamen voor, dat is ook leuk, die kwamen voor 20 kratten bier. En... Als ze zelf kochten of niet? Nee, wij hebben 20 kratten bier klaargezet. Ja. En toen ze weggingen, er waren 19 op. Zo. Ik zei, er is nog één. Ja, maar dat is voor de chauffeur. Hij mag niet rijden. Hij mag niet drinken, hij moet rijden. Hij neemt het mee naar huis. Zo hebben we het Mannenkoor Karrespoor gehad. Toen, op dat moment, hadden ze de nummer 1 hit. Mooi man. Lekker op Mooi, de trekker. dat is mooi man. Ja, mooi man. Top 40. Ja. Dat ging over die man van de patatzaak. Ja. Oh, fantastisch. John Wright. Mirabo Bridge. Give an draaien. Ja, John Wright, man met een verhaal. John Wright, de man met het verhaal. Ik weet niet of ik je ooit heb verteld hoe dat gegaan is, maar op een gegeven moment kreeg ik een cassette via de post. En er was een korte briefje erbij. Please take a listen and we'll stay in contact. Toen heb ik de cassette afgedraaid. Ik dacht, deze man heeft een fantastische stem. Wat geweldig. En de helft van de nummers, die waren al a cappella, alleen zijn stem. Maar mooie nummers. Toen heb ik contact met hem opgenomen en ik heb gezegd, nou, ik wil wel wat voor je doen. En een paar weken later had ik een tournee georganiseerd van een band. Ik zal de naam niet noemen. Maar ze belden op. Ze zeiden, wij zijn in Amerika en we zijn gevraagd om hier langer te blijven. En we kunnen niet naar Nederland toe. Nou, ik zei, ik heb het wel door. Jullie krijgen daar meer geld. Ja, ze lieten die zitten dus. Ja. Plot. Ik zei, nou, als jullie het op die manier doen, dan doe je het op die manier. Maar jullie komen nooit weer in Nederland. Nee. Nou, dat is zo. Ze zijn nooit geweest. Toen heb ik John gebeld. Ik zei, John, zo en zo is het. Ik zei, ik heb een band nodig voor een tournee van 10 dagen. Kan jij dat doen? Ja, natuurlijk. Ja, ik doe het. Graag. Ik zei, heb je een band? Nee, nog niet. Hij zei, maar ik ben met iemand bezig. Nou, ik zei, ga maar even verder en laat mij weten. Ik zei, wanneer kan je mij terugbellen? Nou, volgende week dan. Ik zei, nee, dat is te laat. Ik zei, ik moet het van de week weten. En de tournee begint over 2 weken. Oh, zei hij. Oeps. Ja. Nou ja. Toen heeft hij contact opgenomen met een paar mensen. Wattie Robson op viool en Kenny Spears gitaar. En zo zijn ze begonnen met z'n drieën. En ze zijn aan het oefenen gegaan. En ze zeiden, als we naar Nederland gaan, we willen een cd hebben. Toen ging ze naar de studio. En ze had tegen die man gezegd van de studio, we willen een cd opnemen. Toen zei hij tegen John, hoeveel nummers wil je opnemen?
Ja, hij zei, dat weet ik nog niet. Hij zei, je moet een aantal aangeven. Ik moet er rekening mee houden. Hoeveel leuke nummers heb je nu? Nou, hij zei 1. 1. Die wil ik nu opnemen. Ja. En de rest ga ik gewoon leren. Zo heeft hij zijn eerste CD opgenomen. Maar goed, ze kwamen gewoon in Nederland daar dus. Toerken er waren. Ze kwamen hier in Nederland en ze hebben alle optredens gedaan. Er waren gemiddelde 35 tot 50 mensen per optreden. Nou, netjes Nou, toch? dat vond ik prima toen. Ja. En op een gegeven moment heb ik een half jaar later nog een tournee georganiseerd. Nou, toen waren er ongeveer 100 mensen per optreden. En dan John zei, nou, ik kan wel een half jaar later weer komen. Nou, ik dacht, het moet niet overkill. Nee. Ik zei, we moeten het een beetje rustig houden. Nou, oké. Nou, toen ging hij weer naar huis. Toen belde hij zei, over een half jaar hoeven we niet een lange tournee te doen. Ik kan wel wat korter komen. Ik vond het zo leuk in Nederland. Nou, ik zei, dat doen we het. Nou, toen had hij, ik geloof, 6 optredens. Ze waren allemaal uitverkocht binnen een paar uren. En 200, 250 mensen, sommige optredens. Nou, zo ging het over de jaren. 10 jaar lang heb ik tournee voor hem gedaan. En de eerste 5 jaar ging dat zo omhoog. Maar daarna, al zijn concerten waren uitverkocht binnen een paar uren. Mooi, hè? Ja, 350, 400 man in Sneek elke keer weer. En soms 1 keer. Ik was met de Furies op tournee. En John, die was in Sneek. En het concert was uitverkocht. En hij kwam bij Greet thuis, mijn vrouw. En hij zei, nou, ik heb nu een avond vrij. Dinsdagavond is vrij. De optreden gaat niet door. Of weet jij een optreden? Nou, zegt Greet, ik zit niet in het wereld. Ik weet niet, maar ik kan wel wat proberen. Toen heeft ze een optreden georganiseerd in Sneek. In de Wijnberg. En was binnen 2 uur uitverkocht. Zo. Ja. Zo ging John te werk. Marylebone Bridge en John Wright is dit. Ja, dat is een lied. Ik heb het gehoord bij John. En ik vond het zo'n mooi lied. Toen heb ik gezegd, nou, weet je wat? Die wil ik ook meezingen met Rolling Home. Toen hebben we het aangeleerd. En nog gelijk heel veel reacties van mensen. Wat een prachtig mooi lied. Dat is zo'n mooi verhaal. Er zijn mensen die hebben dat lied gebruikt. Ja, bij alle soorten feesten. Een goede vriend van mij. Die ging naar Nieuw-Zeeland voor de trouwerij van zijn dochter. En hij had een nummer nodig voor de trouwerij van zijn dochter. Zij kwam in het park en er moest een mooi liedje gezongen worden. Toen heeft hij Marylebone Bridge meegenomen. Zijn dochter en haar man die vonden het ook hartstikke mooi. En zo is zijn dochter getrouwd. Hij kwam binnen in het park en tranen in zijn ogen. Ze begonnen met dat liedje. En het is nog steeds hetzelfde liedje. Heel emotioneel en voor ons allebei. Ja. Het blijft een emotioneel lied wat dat betreft. Ook van verhalen wat ik heb gehoord van andere mensen daarover. Maar het blijft een mooi lied. En ik heb begrepen dat Marylebone Bridge waren een beetje gestopt toen ik wegging. Maar ik heb begrepen dat ze hebben het weer opgepakt. Het blijft een mooi nummer. En ook zeker van John Wright. Hij zong het prachtig.
John Wright, Mirabo Bridge. Daar. Dit is al even van Noordwien met Dave Tierney, Hewitt te gast. Absolute muziekliefhebber, maar organiseert ook tournees, concerten, evenementen. Intussen pensionada en trouwt mij een Woordpiek. En je net uit Friesland mee wij te slaan. De best op een gegeven moment hier naar Snitskaam. En de best ook hier mee organiseren en muzikanten hier heen te helpen. En dan komt Rolling Home. Dan komt Rolling Home. Het volkoor. Het volkoor. Nou, ik zat op een gegeven moment in een commissie, culturele commissie in Sneek. Met een aantal mensen. En we organiseerden concerten. En een van de commissie, Harm Rosenberg, die had een koor, een shantykoor gehoord. Volgens mij was het Woudcenter. En hij kwam terug en hij zei, nou, we kunnen ook zo'n koor organiseren in Sneek. En nou, hij praatte daarover. Ik bleef een beetje aan de kant en het was niks van mij met die oude mannen. Dat zei ik, nee, dat is niks Doe maar mij. niet. Nee. Maar op een gegeven moment zijn ze begonnen. En er was een bijeenkomst. En toen was ik gevraagd om erbij te komen. Nou, ik ging daar wel heen. En toen heb ik gezegd, ja, jij kent al die liedjes. Je hebt ervaring met liedjes, je speelt gitaar. We hebben iemand nodig die voorstaat. Is dat wat voor jou? Ja. Nou, dat was in september van, ik geloof, 94. Toen zei ik, nou, weet je wat? Ik kom er wel bij tot aan de kerst. Dan hebben jullie tijd om iemand anders te zoeken. Nou, die 3 maanden van september tot december, dat is 18 jaar geworden. En ja, in die tijd heb ik een beetje Rolling Home een kindje van mij gemaakt. Ik was er heel veel mee bezig. En door mijn contacten in de muziekwereld kon ik heel veel organiseren voor Rolling Home. Onder andere met John Wright, hè? Met John Wright, met de Dubliners. We zijn 2 keer met de Dubliners in Carré geweest. We zijn met ze geweest in de Doelen. Nou, van alles nog wat. Via de contacten met mij ook. Ik organiseerde dingen voor Skagen Festival in Denemarken. Nou ja, ik heb met hun gesproken over Rolling Home. Nou, Rolling Home is 9 keer naar Denemarken geweest op zo'n groot festival. En 10 uur 's morgens gingen we naar de soundcheck en er zat 2 personen in de zaal voor 2000 mensen. Maar die 2000 mensen die waren er niet. Wij deden de soundcheck, kwamen ze terug, maar ze zaten er wel. Ja. 10 uur 's morgens. Nou, dat was ongelooflijk. Dat soort dingen hebben we meegemaakt. Fenner Festival in Duitsland. In Labadou Festival in België gingen we daarheen. Nou, het was al Labadou in België, allemaal van die hippies. En wij stonden op het podium, al die oude mannetjes en die jonge mensen die zaten voor ons te bewegen. En wat ze deden, dat weten we niet. Maar dat vonden ze geweldig om te zien, om mee te maken. Ja, dat soort dingen heb ik allemaal meegemaakt met Rolling Home. Tot op een gegeven moment, we gingen naar Portsmouth Festival. Ja, en we zongen op de Victory, de skip van Nelson. Nou ja, dat was fantastisch. En wij waren daar, we hadden speciaal nieuwe kleren voor gekocht. Beige broek en gele polo. Nou ja, ze noemden ons de Canaries. Canaries, ja. Ja. Ja, dat lijkt van de honger. When will the Canaries sing again? Mensen liepen achter ons aan door de stad. Nou, dat was fantastisch. Maar dat was dus heel erg annex met Rolling Home. En toch is er mee stoppen. Ik ben er op een gegeven moment... Is het op een gegeven moment gewoon clear? Ja, op een gegeven moment... ja. Ze gingen ook meer de Fries tour op. En nou, ik kon er niet helemaal achter staan. Ik zei, wij hebben onze eigen formule. En dat is een succes. Dan moet die niet helemaal veranderen. Kijk, ze hebben natuurlijk... de smaak te pakken gaat door Friesel Mutens. Ja. Kijk, Friesel Mutens...
Het verhaal... Ik vertel het niet heel veel de laatste tijd. Maar ik was bij Hans Faber thuis. En ik heb gezegd... Simmer 2000 komt eraan. En er komen heel veel mensen uit het buitenland. Engelstalige mensen. En het is leuk voor ons als wij een lied kunnen vinden... die een beetje Fries is en een beetje Engels. Toen kwam ik met een voorstel. Ik zei, Caledonia is een prachtig mooi lied. En we kunnen het... Beetje het Schotse volkslied eigenlijk. Ja, het is en de schrijver, Dougie MacLean, ken ik heel goed. En ik had met Dougie erover gehad. Nou, dat was geen probleem. Maar toen hebben we vertaald bij Hans thuis. Hij heeft de Friese dingen opgeschreven. Ik heb hem verteld wat die woorden waren en dit en dat. En op een gegeven moment zijn een paar mannen van het koor... die hebben de puntjes op die gezet om het een echte Fries te zetten. En zo zijn we begonnen. Op een gegeven moment, dat was nog een keer hier... was ik uitgenodigd voor een gesprek over Friesomutens. Door Geert van Thun. En we kwamen hier, we zaten aan de tafel. En hij zei, nou, Friesomutens is een mooi lied. En mooi voor Simmer 2000 zo. Zou je het willen zingen in Tialf? Met allemaal koren. Ja. Alle koren uit Friesland. Ik zei, natuurlijk. Ja. Dat wil ik wel. Toen zei hij, ja, dan doen we dat. En Anne Oostavond zat aan tafel. Hij zei, wil jij de begeleiding nemen in Tialf? Ja, zei Anne, dat lijkt mij prachtig mooi. Ja. Zo is het naar Tialf gegaan. Alle koren waren uitgenodigd. Op die dag dat we daarheen gingen... wie kwam bij mij binnen? John Wright. Hij was in Marum geweest... en hij zou naar Den Oever voor een optreden. Ik zei, je kan met mij mee. Dat was mij. Je mag met me mee. We hebben een feestje. Ja, naar Tialf. Ja. En zo heeft John meegezongen... Wat een toeval. met dat optreden. Nou, de opname van de lied zelf... dat deden we in Lutgewierum. Dat was voor de tijd. Dat is ook heel toevallig. Ik ging met het koor naar Lutgewierum. Wie komt bij mij? John Wright. John Wright, ja. Hij zei, waar ga je naartoe? Ik zei, ik ga naar Lutgewierum met het koor wat nummers opnemen. Oh, hartstikke leuk. Ik kom met je mee. John ging mee. En op een gegeven moment... zei tegen hem, we zingen Caledonia, maar we zingen het in Fries. Ik zei, maar jij kan wel even meezingen, geef niks. Nou, hij zei, ik ken het niet. Ik zei, doe gewoon de tweede stem eroverheen. Nou, zo is het gegaan. John ging daar staan, wij gingen zingen in het Fries. En John ging er gewoon overheen. Nou, dat is zo gebleven. En ik zei, nou, doe maar een Engels couplet of een refrein. Ja. Dat deed John. Zo hebben we het opgenomen. Op een gegeven moment moesten we het mixen. En ik zei, nou, dat moeten we zo houden met dat Engelse stuk erin. Ja. Nou, er was wat discussie erover. Maar ja, ik ben eigenwijs. Ik ben een Engelsman. En ik heb doorgezet. Ik zei, Engels en Fries is niet rommelig wat andere mensen Nee, het zeggen. kan wel. Ja. Het kan wel. Ja. Dit wordt mooi. We maken het wat anders. Toen hebben we het opgenomen. Toen hebben we het hier naartoe gebracht. Toen hadden we dat in Tialf. En daarna begon het te rollen. We hebben hartstikke veel verkocht. Maar ook heel veel uitnodigingen gekregen. Naar aanleiding van Friesomutens. Ja. Overal geweest. Mooi verhaal. Zo is Rolling Home een succes geworden met Friesomutens. Twee namen even naar voren hellen. John Wright zelf natuurlijk. En Hans Faber. Beide binnen net meer onder u. Ja. John Wright, wie is allemaal gebeurd, hè? John
Ja, Volgens mij heel kwaad ziek geweest. Zo wat heen. John was hier op tournee. Hij zei tegen mij, ik ga naar huis. Ik heb last van hoofdpijn een paar dagen gehad. Als ik terugkom, dan ga ik naar de huisarts. Ga ik even laten checken hoe en wat. En hij had een afspraak gemaakt, en dat vertelde hij mij. En hij moest door naar het ziekenhuis. En een paar dagen later kreeg ik een telefoontje van zijn vrouw, Barbara. Ze zei, we zijn aangekomen bij het ziekenhuis en John is naar de wc gegaan. En hij is toen onderuit gegaan. En hij moet hier blijven. Nou, 's avonds heb ik even gebeld. En ik kreeg zijn zoon aan de telefoon. Ja, hij zei, officieel is er nog niks bekend, maar hij komt er niet meer bij. En hij wordt in leven gehouden tot donderdag, dat was de dinsdag. Omdat hij donor was. En ze wilden wat dingen van hem gebruiken. En zo is het gebeurd met John. 2 dagen heeft hij daar gelegen. En donderdag hebben ze de knop omgedraaid. Ja. En hij was gescheiden van zijn eerste vrouw. En ze hadden nog steeds een prima relatie. Maar zijn nieuwe vrouw, daar was hij hartstikke blij mee. En hij ging met haar trouwen in januari. En wij gingen daar naartoe voor de trouwerij. Prachtig mooi feest gehad. En op een gegeven moment, aan het eind van de avond, was hij aan het dansen met zijn vrouw. En ik zei, wij moeten weg. Ik ga nu weg. Kom maar. Nee, ik zei, blijf daar, ik bel je wel. Ja. Toen is John blijven dansen en ik ging naar huis. Ik heb nooit weer gesproken. Daar had ik moeite mee dat het op die manier ging. Zeker 2 weken later, dat was na zijn trouwerij, kwam hij te overlijden. Ja, ongelooflijk. En ik was in precies dezelfde kerk, in dezelfde hal, na de dienst voor zijn begrafenis. En de eerste keer stond Other Road te spelen en elke nummer. She Wears Black Clothes. En de volgende keer stond ik in de kerk en er stond iemand op de doedelzak te spelen een langzaam nummer. Nou, wat een verschil. Dat blijft, de beelden blijven altijd bij. Ja, kan ik me voorstellen. Dat was mijn laatste momenten van John Wright. Ja. En na de tijd heb ik heel veel met mensen over gesproken. Mensen vertellen mij verhalen. En ik kon een boek schrijven over John Wright. Ja, dat beeldt hij dan bij. Hans Faber, wat weer die een bon daar mij? Want dat is wel de man van de Rolling Home natuurlijk best altijd. Hè? Hans was een vriend van mij. Gewoon een goede vriend. Ja. En op een gegeven moment werd Hans wat druk op zijn werk. En hij bleef thuis. En hij zat de hele tijd in de keuken trekharmonica te spelen. Ik zei, weet je wat Hans, jij moet iets doen. Ja. Je moet met mij mee naar het koor. Toen was ik bij het koor. Nou, veel praten. Nou, hij kwam met me mee en we speelden wel eens op een feestje samen, wat liedjes en zo. Hij kon een beetje gitaar spelen. Maar bij Rolling Home heb ik gezegd, nou, kom maar bij mij staan en we gaan die dingen samen doen. Jij houdt dit in de gaten, ik hou dat in de gaten. Zo is het gegaan. Is beste maten al jarenlang. Ja. Ook toen ik wegging had ik geen probleem met Hans. Hij was wel gericht op de Friese kant, maar ja,
Dat kan je niet anders verwachten. Nee. Maar tot het einde heb ik altijd contact met hem gehouden. En op een gegeven moment, hij heeft de leiding van mij overgenomen toen ik wegging. En ik ben eerlid gemaakt. En ik hou nog steeds contact met de Rolling Home vrij veel. Ik volg dingen wat te doen en ik hoor. En vind ik wel leuk om een beetje te volgen. Kan ik me voorstellen. Ja. We gaan met muziek draaien. The Setting, Show of Hands. Dat is een duo was het toen. En ik kreeg ze aangeboden. En ik ging even naar luisteren. En toen dacht ik, dit is ook iets wat naar Nederland toe moet. Toen heb ik ook een paar keer wat dingen voor hun georganiseerd. En dat was ook net zoals John Wright, een groot succes, grote concert en een paar honderd mensen elke keer weer. En dan op een gegeven moment hadden ze een concert in de Royal Albert Hall in Londen. En dat was voor hun 10 jaar bestaan. Toen was ik uitgenodigd om daar naartoe te gaan. En ik ging met een groep van 8 mensen of zo. En we hebben een fantastisch weekend gehad. Dat was allemaal geregeld. En ze zong een lied. En de Steve begint een lied te zingen. En dan op een gegeven moment neemt Phil het over en hij zingt een ander lied. En dan aan het einde van het lied komen ze bij elkaar met die 2 liedjes. En ze gaat door de laatste couplet met 2 liedjes. En ik heb altijd gevonden dat het zo knap was hoe ze dat deden. Ik vind het al een mooi lied. En ook een lied heeft te maken met migratie, immigratie, mensen bij elkaar komen. En dat heeft een groot indruk op mij gemaakt. Show of Hands, ze waren met z'n 4, maar ze zijn nu terug met z'n 2. Ze staan op het podium en ze beginnen te spelen. En ze hebben 11 instrumenten voor hen. En de een speelt het lied en aan het einde gaat hij door en hij vertelt de volgende nummer, de introductie. En de ander is bezig om zijn instrument te wisselen. En dan gaat hij verder. En dan zo gaat de hele show door. Wisselen van instrumenten en aankondigen, afwisselen met elkaar. Prachtig mooi om te zien. En ze doen grote shows in Engeland. Ze deden veel in Duitsland, maar Engeland, Schotland, Ierland. En ze gaan gewoon een theater huren voor een paar avonden. En meestal zeggen ze, we gaan de eerste avond uitverkopen. Dan beginnen we met de tweede avond. Maar het is meestal 3 avonden wat ze doen. Ze zijn echt heel goed, koppie. Zakelijk, goed geregeld. Maar echt heel leuke mannen. Ze zijn gewoon gebleven. Ze hebben ook wat dingen meegemaakt in hun leven. En Steve zijn kind kreeg kanker, dat soort dingen. Gelukkig gaat het nu allemaal goed. Maar ja, ze blijven met 2 voeten op de grond. Maar ik heb de setting altijd als een prachtig mooi nummer gevonden om te luisteren en te zien op het podium. I'll never forget the walk to the station. The Setting en Show of Hands. Dave Tierney, you were te gast. We praten nog even. Ik kan straks nog even over de actualiteit praten, want er was een enorm lang verhaal. 50, 60, 70 hier, Newcastle, volclubs, nou neem het al hier maar op. Maar dan kom je binnen en lees je gewoon een affiche. Dus doe best nog steeds mij concerten hoe het organiseren. Eerst even, toen praat je Nederlands. Ja. Hij is een Friestalige vrouw. Ja, dat wel, ja. Nu versteert het wel, hè? Jawel. Ja. Is dat wat moeilijk wel om dat Fries een beetje te leren, of net? Toen ik hier kwam,
kon ik geen Nederlands. 1 bier, 2 bier en nog 1. En nog één. Ja. En toen ging ik met mijn vrouw naar Burgum. In de Waarden. Ja. Daar, bij de Waardpieken. En haar ouders, die praten Fries natuurlijk. Ja. En toen heb ik heel veel Friese woorden gehoord. En ik was een beetje bezig om Nederlands te leren. Maar ja, op dat moment had ik geen flauw idee wat Nederlands was en wat Fries was. En ik dacht, ik ga ergens naartoe en dan zal ik even proberen om Nederlands te praten. Maar ik praatte en de helft van de woorden waren Fries en de helft Nederlands. En mensen begonnen te lachen. Door een ratje toe, ja. Ja, ik dacht... ja. Maar de beste eruit kwam. Ik heb vandaag net een bisgroen gekocht. Een besgroentje. Ja, mooi. Dat soort woorden, het waren mooie woorden. Dat vond ik wel mooi om te leren. Maar ben je thuiswoorden? Is Snits, Friesland of Nederland? Is dat in thuiswoorden? Of maast van het thuisgevoel nog steeds wonen in Newcastle? Als ik in Nederland ben, dan zeg ik... nou, we gaan Beginnen hoes. volgende week naar huis of zo. Maar als ik in Engeland ben, Newcastle, dan zeg ik... nou, en nu ga ik echt naar huis. Ja, toch wel. Ja, dat is ook normaal. Dat is heel logisch. Ja. In Nederland heb ik zoveel aan te danken. Ik heb een geweldig leven gehad hier. En met mijn vrouw en met mijn dochter... ja, dat is allemaal opgebouwd over de jaren. En dat is gewoon een fantastisch leven geworden. Nooit overwagen om weer om te gaan? Voor een vakantie. Ja. Maar om te blijven, daar heb ik niks te zoeken. Het leven wie je goed. Ja, Is je goed. Ja. De beste nog. En de best nog actief. Ik zei het al even, er kost mij een poster binnen van de Kilkenny's. Ja. Ja, Ierse groep, meisje Fjouwen. We kennen ze als Noorderwien heel goed. Want ze zijn Ja. heel vaak de gastwest. Ja. Ze zijn gelukkig echt weer aan tour. Want dat gaat voor de Ieren, Liekes Fruzieren in alle landen van de wereld behoorlijk stillijn. Die hele muziekwereld. Ja. Is dit affiche ook weer een soort bevrijdingsgevoel voor mij? Dat we wel los kunnen met die pandemie? Inderdaad. Ik had al meer concerten georganiseerd in Sneek, in het Bolwerk. De eerste was de Dublin Legends. En die hebben we moeten afzeggen. En nog een paar daarna. Maar nu hebben we doorgezet. En de Kilkenny's gaat door op 20 maart. Er zijn vrij veel kaarten verkocht. En ik verwacht dat het wordt uitverkocht. Maar als mensen kaarten willen hebben, dan moeten ze snel bij het Bolwerk informeren. Ja, want dit is Wijnzian op de radio. En het is Wijnzian het concert. Hè? Dus dan moeten ze nog heel rap naar het Bolwerk. Ja. Maar goed, Kilkenny's even als voorbeeld van het kind wel los dus. Want wat was nog meer van... Doe gist bij helemaal los ik mij de tournees van al die Britse... de Ieren en de Engelse muziekgroepen, of net? Nee, ik organiseer zo nu en dan een korte tournee, een paar optredens, zodat ik de mensen hier in Friesland kan krijgen. Maar ik ben niet van plan om lange tourneeën te organiseren. Niet meer. Die tijd heb ik gehad. Standje relaxed. Ja. Maar wel leuk. De Kilkenny's is wel heel bijzonder, hè? Het is bijzonder, omdat de Kilkenny's kwam naar Nederland. Waar waren ze de eerste keer? In het Bolwerk. In het Bolwerk. Toen heb ik een concert van hun georganiseerd. Nou, en Bouke kwam om te kijken. Bouke Algera, van Diba Concerts. Ja, die had dat doorgegeven. En het was een volle bak. Nou, gelijk indruk gemaakt. En dan daarna is het verder gegaan. En zij zijn ook zo gegroeid. Het zijn toppers. Ja, prachtig. Nou, gelukkig komen ze weer naar Friesland daar. Ja. Even zien. Snijn 20 maart zit je, dan stier je in het Bolwerk, hè? Ja. 2 concerten, 's middags en 's avonds. Een dubbelconcert. Ja. Maar worden we de bus nog wel even actief in de muziek? Ja. Het zijn Daarna- niet meer mijn hele grote projecten dus. Daarna heb ik 24 april. Dat is bijzonder, omdat dat zijn oude leden van de John Wright Band. Waar spelen die? Echt, die spelen in het Bolwerk. Kenny Spears en nog een paar jongens die hebben
zo nu en dan met John Wright gespeeld. Ja, zo gaat het in Schotland op die manier. Maar ze komen nu voor ik geloof 2 optredens. 1 in Sneek, 1 in Aalten. Maar in mei heb ik een groot festival georganiseerd. Dat is een hele dag, zaterdag van 3 uur 's middags tot middernacht. Allemaal verschillende groepen. Een aantal namen zal bekend voorkomen. Nalani, die dames. Andy Irvine was een van de Planks die zong met Christy Moore in het begin van de Planks band. Andy is van plan om dit jaar te stoppen. Dit is zijn laatste jaar. Toen heb ik gezegd, je komt ook naar Sneek. En hij doet het. Een Iers groep die spelen... een Nederlandse groep spelen Iers. O-Dreams. En die hebben een Christy Moore show. Ze zingen Christy Moore liedjes. En ook erg goed. Een groep uit Denemarken, Almost Irish. Die doen vrij veel Dubliners nummers. Maar er zijn 3 Denen en 1 Ier. Shamrock Street, een feestband uit Ierland. Brian Willoughby en Catherine Craig heb je ook hier een paar keer gehad. Ja, bekend bij Noorderwind. Ja, Steven en Pernilla Quick heb je ook gehad. Die komen ook. En de Joint String Band, dat is een lokaal band. Die komen ook wel. Nou, dat is muziek... Dus zo is het rustig gewoon doen. Ja, mooi. Maar we maken een Celtic... Het heet, de festival heet Celtic Celebrations. En we hebben Guinness erbij. En er is Irish eten, Irish stew. En ik denk broodjes, salmon, dat soort dingen. Het zou wel een feestelijke dag worden. En ik hoop dat er veel mensen kunnen komen. Het is allemaal afwachten hoe dat zit. We blijven optimistisch. En dan in september, ik had Eleanor Shanley geboekt. En dat heb ik af moeten zeggen door corona. Maar ik heb gezegd, ik wil even doorzetten. Zij komt 11 september. Eleanor is een grote naam in Ierland. Een van de topnamen, samen met Mary Black. Eleanor, dat is ook een leuk verhaal. Die werkte in Dublin als secretaresse bij een bedrijf. Een bankbedrijf. En ze ging tussen de middag naar de kroeg voor lunch. En er zat een band daar, De Dannen. Een vrij bekende naam in Ierland en veel gedaan in Amerika en zo. En ze waren aan het spelen en Eleanor die ging een beetje meezingen. Toen zei Frankie Gavin, die is een violist en fluitist met De Dannen, hij zei, ja, nou, you've got a good voice. You should join a band. En Eleanor zei, nou, I would like to. Nou, Frankie zei, nou, wij hebben straks een tournee en wij zoeken een zangeres. Oh ja? Ja, wij gaan naar Amerika voor 4 weken. Zo. En als je het wil, dan mag je met ons mee. Ja. Maar je moet snel liedjes leren. Oh, ze zei, ik ken heel veel, ik kan wel. Toen is ze gestopt met haar baan bij de bank. En ze is ook gestapt en ze is naar De Dannen gegaan. En ze heeft, ik denk, 5, 6 jaar met hun getoerd. Ze heeft nu nog steeds contact met hun. Maar na aanleiding daarvan, ze is een paar jaar op tournee geweest met Ronnie Drew van de Dubliners. Die hadden een show met z'n tweeën. Nou, grote namen heeft ze heel veel dingen mee gedaan. Ze is nu met John Feely, de top gitarist, klassiek gitarist uit Ierland. En daar toert ze nu mee. Ze komt hier met John Feely. Nou, dat soort dingen doet ze echt. En een fantastische stem. En een fantastische vrouw. Heel leuk. Ze werkt gewoon overdag op boerderij. En 's avonds gaat ze zingen in een concerthal. Mooi, hè? Ja. Een mooi verhaal om mij te eindigen. Dave Tierney, wat mij betreft, maatje we nog eens in deel 2. Maar dit weer in ieder geval een heel mooi oersjoch.
in grote lijn een beetje van die muzikale leven. Leuk dat je er weer is, dank je wel. Nou, jij ook, dankjewel. Ik heb echt genoten om die dingen te vertellen. En er is nog volle meer. Maar we Heel eindigen veel. mij een lied, een nummer. The Greenfields of France, The Furies. Maar is nog even niet lezen, waarom dit nummer en wat is die verhaal daarbij? Greenfields of France was geschreven door Eric Bogle uit Schotland. En Eerste Wereldoorlog, ja, The Great War. The Great War. En, in Engeland was het een groot succes. De Furies hebben het gekregen. Finbar Fury heeft het gekregen. En hij heeft gezegd, dit moeten we opnemen. Ze hebben het opgenomen. En het is naar nummer 1 gegaan in Engeland. En laat in Ierland ook een groot succes. En ook in Australië. Eric Bogle die ging verhuizen naar Australië. Toen is het daar ook een groot succes geworden. Maar ik heb zelf mijn eigen gevoel erbij. En ik hoor het zo vaak van andere mensen die zeggen... dit is de greatest ever anti-war song. Anti-war. En ik had moeite om te kiezen. Ik had 3 op een rij. Ik had Where Have All the Flowers Gone? En ik had The Band Played Waltzing Matilda, ook van Eric Bogle. Maar toen heb ik gekozen van dit nummer, de Greenfields of France. En gezongen door The Furies. Dank u wel. Alsjeblieft. Well, how do you do, young Willie McBride? Do you mind if I sit here down by your graveside and rest for a while, neath the warm summer sun?